64e editie kindervakantiewerk. 31e fietsvierdaagse Venray. Het is vandaag 21 juli. Dit is het Peel & Maas Journaal. Waarschijnlijk heeft alle schoolgaande jeugd de eerste week van de zomervakantie dik in de agenda staan. Al voor de 64ste keer wordt deze kindervakantiewerkweek gehouden. Zoals elk jaar was het 's ochtends weer een drukte van belang. 683 kinderen zochten hun groepje op waarmee ze de komende dagen op pad mogen. Net als de andere jaren is er ook nu weer een thema aan de week gekoppeld. Iets na 9 kwam boer Koos met zijn tractor het terrein oprijden om de week Boer zoekt KVW te starten. Dit blijkt anders in elkaar te zitten dan je in eerste instantie zou vermoeden. En het leuke ervan ook nog is dat er een echte boer langskomt. En die boer die is op zoek naar Kaatje van Weiland, die toevallig dezelfde afkorting heeft als kindervakantiewerk. En die hoopt hij hier te gaan vinden deze week. Kaatje van Weiland, kun je daar nog iets verder van vertellen? Ja, ik ben heel erg benieuwd. Ik weet het eigenlijk ook niet. We hebben een hele mooie liefdesbrief, had hij bij zich van Kaatje van Weiland. Waarop ook zij hier te zijn. Maar wij hebben Kaatje ook nog niet gezien. Dus ik ben ontzettend benieuwd hoe dat ze eruit ziet. Om de kinderen in het gereel te houden is er bij elke groep tenminste 1 leiding aanwezig. De organisatie heeft op dat gebied een hele berg vrijwilligers. We hebben eigenlijk elk jaar weer dat we moeten kiezen eigenlijk. Want we hebben geluk dat de alle leidingen zo enthousiast zijn en al hun vrienden en vriendinnen meenemen in die enthousiasme. Dus ja, het is helemaal geweldig. Zij vinden het helemaal niet erg om hun vakantiedagen aan KVW op te offeren. Zeker niet. Het is hartstikke gezellig. Er zijn nog meer vrienden van mij die hier aan meedoen, dus ja, het is gewoon een gezellige boel. Ja, ik heb zelf nog ook vakantie. En ik heb gewoon een week vrijgevraagd op werk om met de kinderen een leuke week ervan te maken. Dus ik vind het zelf niet zo erg om er een week voor op te geven. Nee, dit wordt mijn 10e jaar alweer. Ik kom elk jaar gewoon weer terug. Dit is mijn enige vakantieweek voor dit jaar. Dat is allemaal vrijwillig, maar ik vind het ook leuk om te doen, dus iets voor terug hoeft ook niet. Het is mijn 6e jaar en ik vind het zo leuk, dus ik kom ieder jaar terug. Het is altijd leuk om met kinderen te werken, om te zien hoe enthousiast ze zijn en ik krijg er zelf ook wel energie van. Het is ook leuk om je vakantie daar wat tijd mee door te brengen. Het is ontzettend dankbaar werk. De kinderen hebben een keileuke week. Met weer als dit hebben wij een hartstikke leuke week. En aan het einde van de week dan maakt het alles goed. Alle kinderen zijn dankbaar, alle ouders zijn heel dankbaar wat je hebt gedaan. En ik vind het heerlijk om met die kinderen op pad te zijn. Ja, fantastisch. Iedereen kan begeleiding zijn tijdens deze week. Een beetje serieus doen als het echt nodig is, maar vooral zelf fanatiek meedoen. Dan komen die kinderen vanzelf mee en dan komt alles goed. Voor de meeste kinderen is het niet de eerste keer dat zij meedoen. Nee, ik heb vorig jaar niet meegedaan, maar het jaar daarvoor wel. Ja, we zijn wel vriendinnen van elkaar, maar ik heb al 1 jaartje meegedaan. Nee, ook niet. Ik doe al heel vaak mee. Het is wel de eerste keer dat ik meedoe. Ik heb er wel vaker van gehoord dat mijn vrienden ook aan meedoen, maar dit is wel de eerste keer dat ik meedoe. Wat is nou zo leuk aan het kindervakantiewerk? Dat je heel veel activiteiten doet en dan in de eerste week heb ik vaak ga ik niet op vakantie en dan heb ik tenminste iets te doen. En dit is dan ook nog heel leuk, dus daarom doe ik hier bijna elk jaar aan mee. Ik heb al een aantal keren meegedaan en ik vind het leuk om te doen. En vind je het zelf leuk om mee te doen? Ja, het is wel leuk. Er worden allemaal verschillende dingen gedaan. En het thema van die boeren, wat vind jij daar nou van? Op zich best leuk, want je doet allemaal dingen die een boer eigenlijk ook doet. Alleen dan met springkussens en zo. Ja, dan doe je eigenlijk allemaal dingen met wat boeren doen en zo. Ja, ja best wel. Ik weet niet wat ik kan verwachten eigenlijk. Vrijdags zouden we gaan zwemmen. En voor de rest allemaal leuke spelletjes. We moesten op een mat gaan staan en dan moest je gaan springen en de anderen moesten trekken en dan moest je zo steeds vooruit. En nu moesten we, bij dit spel, zinnen doorgeven aan andere kinderen en dan kijken wat voor zin er uitkomt. Hebben jullie een leuke groep en een leuke leiding? Ja, zeker. Ja. Ja, ik vind een leuke groep. Gaan jullie ook slapen eind van de week, deze week hier? Ja, dat gaan we doen. Terwijl er aan jeugd- en groepsbegeleiding geen gebrek is, is dat op organisatorisch niveau wel anders bij KVW.
Ze zijn op dat gebied dringend op zoek naar vrijwilligers. Ja, we willen natuurlijk dat kindervakantiewerk kan blijven bestaan. We zitten op dit moment met een groep van 15 mensen organisatie. En we merken dat het wel erg veel is met zo'n kleine groep. En we erg hard aanvulling kunnen gebruiken om kindervakantiewerk ook te laten bestaan in de toekomst. In 2016 hoopt KVW hun 65-jarig jubileum te mogen vieren. Echter zal dit er voor de hoofdleiding iets anders uitkomen te zien. Ja, het gemene is dat ik een van de mensen ben die kindervakantiewerk gaat verlaten. Ik heb een dochtertje gekregen, ik ga studeren en ik krijg het helaas niet meer gecombineerd. Dus ik doe even een stapje terug. Dus Carol die blijft er gelukkig wel bij. Dus die gaat in ieder geval nog door. En ja, waarschijnlijk kom ik nog wel een keertje hier rondlopen als mijn eigen kinderen weer mee gaan doen. Dus... En hoe voelt dat dan? Ja, het is toch een beetje een kindervakantiewerkhuwelijk wat voorbij is. Het is het laatste jaar, dus we genieten vol nog van hem. De week duurt nog tot en met vrijdag voor de kinderen. Hopelijk weten Kaatje en boer Koos elkaar in deze week te vinden. De 31ste fietsvierdaagse ging vandaag zondag van start. Het werd een gezellige officiële opening. Doedelzakmuziek, belgerinkel, een korte toespraak van wethouder Ait Busser en voorzitter Jan Kreuts van de fietsvierdaagse waren onderdeel van deze opening. De vlag werd gehesen onder muzikale begeleiding van trompetist Mart Wijnands en de klok werd geluid en daar gingen de fietsers van start. Zoals ieder jaar zijn er veel werkzaamheden en daarom veel vrijwilligers nodig om alles perfect te laten verlopen. De 31ste fietsvierdaagse. Goede organisatie geweest? Hele goede moet ik zeggen, ja. Want we hebben het 30 jaar gedaan. Met liefde en plezier. En we gaan verder met liefde en plezier. Maar we hadden dit jaar een beetje de pech dat we 22 vaste medewerkers moesten missen. Dat hebben we de laatste weken erg goed op kunnen vangen. We hebben 22 nieuwe. De voorzitter met het hele bestuur is gewoon hartstikke tevreden. Tevreden over de opkomst dit jaar? We zijn ook daar tevreden over. Wij hikken gelukkig niet al te moeilijk tegen het aantal deelnemers aan. Al ligt, kijk of je het voor 100 organiseert of voor 5000. Organiseren moet je toch. We hebben dit jaar minder deelnemers, wisten we al ver van tevoren. Omdat fietsvierdaagse peelgelijk is, kindervakantiewerk, Nijmeegse vierdaagse en zijn er een paar andere vierdaagse in Nederland. Ja, je vist uiteindelijk toch allemaal in dezelfde vijver en dan moeten de mensen keuze maken. De enige die misschien een beetje meer zure pruimen zal hebben, is onze penningmeester als we op het einde van de rit niet uitkomen. Maar dat lossen we wel op. Wat is er zo bijzonder om iedere keer weer die vierdaagse te organiseren? Ja, het kan ik zeggen dat het een beetje verslavingsdingen is. Het familiegevoel, de band met de medewerkers onderling en het naartoe leven. We hebben dan een medewerkersbijeenkomst van tevoren. Ver van tevoren nodig de mensen uit, komen jullie dit jaar weer helpen? En dan krijg je die positieve reacties en zo. Het geeft een kick, moet ik zeggen. Dus vrijdagavond dan is alles afgelopen, doen we alles afsluiten met de medewerkers. Want medewerkers zijn voor ons goud waard. Hè? De deelnemers kunnen dagelijks een tocht van 30, 45 of 60 kilometer afleggen. Wij doen altijd 60, want dan kom je wat verder. Op plekken die je normaal niet zo vlug doet. En het is rustiger fietsen. Of niet rustiger, maar ook niet zo in kolonnes. En nog niet gestart? Nee, er was er één te laat. Mijn zus had het wel verkeerd geregeld. Ja. En ik fiets dit jaar voor de 25e keer met. Ik denk wel dat ik gehuldigd word een keer. Ja. Sinds we pensioen hebben, komen we iedere keer hier fietsen. Daarom is het ook leuk dat er heel veel mensen pensioen hebben en we zien allemaal grijze haren hier. Ken je last van elektrische fietsen? Soms. Hè. Er doen steeds meer dan 60 kilometer mee, maar dan zijn het elektrische fietsen. Hè. Dus het valt mee. En hoe gaat dat op de fietsvierdaagse met de elektrische fiets? Dat weet ik nog niet, moet ik goed proberen. Maar nog geen elektrische fiets heb ik gezien. Oh nee, daar hebben we er niet veel verstand van. Onder de boog zijn gegaan. De meesten hebben hem hier achter zitten, maar ik heb hem veel zitten. En hoeveel kilometer kunt u daarmee fietsen? Nou, als hij hem niet gebruikt, heel veel. En ik wil hem niet zo min mogelijk gebruiken, maar ter ondersteuning gebruik ik hem wel eens.
En dan kunnen fietsen, ze kunnen met deze wel fietsen. En dan hoorde ik vorig jaar dat de fietsers zonder batterij wel eens last hadden van snel fietsende fietsers met een elektrische fiets. Nou, daar hebben wij geen last van, want mijn broer hier, daar fietst ook met. En hij heeft geen elektrische fiets. En dus daar passen we helemaal op aan. Hij bepaalt het tempo. Iedereen kan iedere dag opnieuw inschrijven. Kinderen zijn speciaal welkom op woensdag. En ook de niet-fietser is welkom om een kijkje te komen nemen. Het streelt ons als mensen profiteren van het werk wat wij gedaan hebben. Maar je hoort nog al te vaak van mensen zeggen van ja, dus veel te druk af. Dat is helemaal niet zo. Dat is een beetje een excuus. Als jij niet per se om 9 uur wilt vertrekken, je kunt wat later vertrekken. Kom gewoon fietsen. Doe het iets rustiger aan, kom iets later starten. Maar geniet van hetgene wat wij aanbieden, die routes. Er zijn veel mensen hier in Venray in de omgeving wonen. Die weten nog niet de helft van de wegen, kent die allemaal. Die wij ze laten zien allemaal. Doen ze dan een keer en zeggen ze, ja, ik wist niet dat die en die weg daar was. Dus mensen komen gewoon fietsen. Het kan ook per dag, het hoeft niet alle 4 dagen. Juniorkamer Venray toverde zaterdag voor het 3e jaar op rij het Schouwburgplein om tot een waar speelparadijs voor kinderen. Op de eerste dag van de grote vakantie werden kinderen uitgenodigd te komen spelen op en in allerlei attracties. Er werd een entreebijdrage gevraagd van €5 voor kinderen. Hiervoor kregen ze niet alleen toegang tot het speelparadijs, dat onder meer bestond uit springkussens, een groot draaimolen en een grote zandbak, maar kregen ook een consumptiebon. Begeleiders mochten gratis mee en genoten met een hapje en drankje binnen handbereik en onder een heerlijk zonnetje van hun spelende kinderen. De opbrengst van deze dag gaat naar het goede doel. Juniorkamer Venray is aan het bekijken of het mogelijk is een spetterbad te plaatsen bij speeltuin Het Speelvlak. Het project dat Juniorkamer Venray jaren geleden heeft gerealiseerd in Venray. Pastoor Boon van IJsselstein heeft zondagmiddag ruim 20 gezinnen, paren en eenlingen gezegend voorafgaand aan hun vakantie. De vakantiezegening was een initiatief van Cafetaria Forest. De ludieke actie was de aftrap van de zomervakantie en een steuntje in de rug voor de bewoners tijdens de werkzaamheden in het dorp. Ze kwamen zondag lopend met de fiets of auto naar de parkeerplaats van Forest in IJsselstein, waar pastoor Boon met een zegening iedereen een fijne, maar vooral veilige en gezegende vakantie toewenste. Boon en eigenaar Mart Bos waren tevreden over de ludieke actie. Voor de eerste keer zijn we heel tevreden. We hebben op heel korte termijn pas vruchtbaarheid gegeven aan het initiatief. Wanneer we er volgend jaar meer publiciteit aan geven, komen er hopelijk nog meer mensen. Aldus Boon. Want de actie krijgt in ieder geval een vervolg. Absoluut, aldus eigenaar Bos. Als het aan ons ligt, is dit de start van een jarenlange traditie. Zegen deze fietsen en allen die van deze fietsen gebruik maken, mogen de fietsers zich bewust zijn van de verantwoordelijkheid voor zichzelf en hun medemens. Beschermen ook tegen roekeloosheid en onvoorzichtigheid van anderen, zodat ze onder uw zegen altijd veilig mogen zijn. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Dat was een graag gedaan. Dankjewel. Tot zover dit PLMA-journaal. Aanstaande vrijdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond is het vrijwel overal droog met een maximumtemperatuur van 19 graden. Morgen is het half tot zwaar bewolkt met hier en daar mogelijk wat regen. De temperatuur kan in de middag oplopen tot zo'n 27 graden. Donderdag en vrijdag wordt droog en zonnig weer verwacht. Ik wens u een fijne avond en tot de volgende keer.